Dan zien we hier al zoetig voorbij gereden. En dan viel eigenlijk altijd wel is dat ook de ingang? Die saloondeur? Oh, dit is de ingang. Nee, daar van de beste handen. Ja, je mag rustig even uitkijken. Ik zal die ook even volgen. Maar wie gaat dat dan? Moet ik Joe zeggen of is het... Ja, ik ben eigenlijk Joe. Joe. Dat is Joe van de maken. Ja, ik ken tegen onze Joe kan ik ook Joe gaan zeggen. We hebben 2 Joe's. En hoe die? Maar Jo, dan moest je eens vertellen. Hoe die vanuit gestangen net hoor, even tussendoor. Ja. Die, dat is dit gewoon al aan de deur geweest. Echt gehoord? In Aalbeek. Aalbeek ben een man met de cactussen. De man met de cactussen. Ja. Dat is dan toch al lang geleden? Dat is denk ik, helemaal of niet? meer, dat is nog wel dik heel dood. Dat is een erfstuk van mijn man. Die hebben gewoon in Aalbeek. En daar zit je ook in het geweest. Ja. En toen heeft hij toen gezegd van dat wil ik hier hebben. Ja, dat is het erfstuk. Ja. Ja. En dat is eigenlijk, dat is van de mam. En daarachter is eigenlijk de café van een helder van de pap van Rezi. Daar heb ik eigenlijk zo'n plaatsje bij gemaakt. Rezi is die vrouw? Ja. Dus die is in de café opgegroeid? Ja, die is er altijd in het café gebeurd. De Kegelpaleis en heel Ja! Wat we kennen van Paul en Leo natuurlijk ook. Ja, ja, natuurlijk. Ja. Goh, wat gaaf. Ja, ik sta daar. Maar heb je die ergens van de moor afgehaald aan die tegels? Die hebben hier gehangen, ook in de brand. Dat heeft hier gehangen aan. En zo zitten in de armen door op. Maar dit is toch een verzameling door dus Ja, God ja. weet wie lang over. Ja. Maar dat is ook gewoon, we kregen dus heel veel van gasten. Die zijn hier ergens geweest. Serieus? Ja zeker, die brengen misschien met en zeg je dat. En ik ben vaak, moet ik al van de moer afpakken, voor je anders op te hangen. Ja. En wie is dat? Dat is mijn kleindochter, die hebben ze 6 maanden geleden overleden is. Die is de auto-ongeluk in België. Nee. Maar ook een perlemeidje. Wie hoort ze? Jona. Oh, dat is dus haar naam door. Ja, ja, ja. God, mijn jaar. Ja, dat was best wel heftig. En hier hebben we een contrazanger van de dorp. Dat deed hij ook vaak optreden. Willow? Ja, Willone. Wie kreeg ze dat dan te huren, dat die een kleindochter verongelukt is? En we hebben het eigenlijk zelf metgemaakt. Het ging telefonisch eigenlijk. Het meisje zou maar naar de vriend gaan eten. En het was nog niet aangekomen. Dat is tussen mijn dochter, die woont hier boven dan. En onder het bellen, of in ieder geval de vriend is gaan zoeken, want hij wist dus hoe het mogen tanken op het bels. Dan beginnen we de weg al afgesloten. En die zijn dus aan het bellen, dus dan beginnen we met de politie. En hoort er vooral op de achtergrond dat het kind overleden was. En ze is alleen in de auto? Ja. En ze hebben het, ja, s'nachts nog, het is al 9:30 het zo, dus het is even nu gebeurd. En dus hebben we erin gereden. Ja. Dus haar vriend is al bellend, is dit door bij uitgekomen, bij Ja, die wegafzetting? ja. God, mijn jaar. Ja, dat was best wel een hele slag. Dat vergeet ze niet, die dingen. Dat is best wel heel erg moeilijk. Ja. Ja. Aparte foto trouwens. Ja. Wat voor meetje wordt het? Ja, met voor mij heel erg groot. Heel lief voor de dieren. En echt dicht dat lesgeven in de kinder. Ik was bezig met zijn examen en ze gaan allemaal voor het gebeuren. Hij heeft het ook gekregen trouwens. Hij had de woorden te laat. Ja, waarom lief meid wordt. Ja. Ja. Ja, dat is best wel. God, mijn jaar. Ja. Dus dat is nog allemaal best wel vers? Ja. Ja, gisteren was het 6 maanden geleden. Dan mogen er zo langzamerhand weer wat betere dingen aanbreken. Dat erop, ja. En waarom doen ze het zwembad er maar op? Waarom dat we dat doen? We hebben op een gegeven moment met de lockdown, de tussenin, wie we open waren, hebben we heel veel eters gekregen. Gasten met komen eten en zeggen dan, als het zwembad nu open is, dan staat hier alles vol met auto's. En dan komen die lui,
die met dan nu een eten komen allemaal, we hebben er heel veel. Die komen dan, die stoppen niet. Want dan is het gewoon te druk en dat is gewoon een hoop kabaal natuurlijk van die kinderen en zo. Nu zijn er niet zo gek veel kinderen wat komen. Maar dat is niet plezierig. Ze vinden het ook niet plezierig als ze hier te eten zitten en de lui lopen naakt eromheen of zo, met de zwembroek aan. Ik wou me gelavend vragen van wie kan dat samen gewoon. Maar dat is eigenlijk niet altijd een even gelukkige combinatie. Nee, en zodoende hebben we dus nu, we hebben dus ook kunnen kijken. Dus van 2019 de omzetten en wat we nu hebben. Ja, het is zo grandioos veranderd. Dus dat maak ik me eigenlijk niet zo'n drukte over dan nog voor met het werk wat ze eraan hebben. En kijken dat niks gebeurt en zeggen allemaal, meer personeel nodig. Ja. Zien er nog dingen die ze nog wensen? Ja, in Amerika gewoon in de mond. In de mond? Ja, dat wil ik ook zeker in de mond. Maar wie moest dat doen als horecaondernemer? Ja, maar het zal misschien nog wel komen. Ja? Dan ben ik misschien wel maar een paar jaar ouder. Moet ik met de rollator. Nee, ja, volgens mij giet het echt lichamelijk nog best goed, of niet? Als ze maar bezig blijft. Ja. Als ze maar bezig. Ik ben eigenlijk altijd in schramen. Hoofdstuk, dat heb ik allemaal zelf gemaakt. Tafelen, die tafelen allemaal. Dat zijn allemaal grote tafelen waren. Dat heb ik door de lockdown allemaal door moeten zeggen. Dat ik meerdere lui kan zetten. Dat ze maar met 2 man aan de tafel allemaal die dingen. En best altijd bezig. Zeer zeker nu zijn we weer begonnen terrassen in orde maken, tafelen sjoeren. En zo'n dingen allemaal. Hey, en mocht dat doorgaan naar Amerika een maand, hebben ze al een bucketlist waar ze overal naartoe willen? Ja, eigenlijk toch wel. Ja. Eigenlijk naar plaatsen waar veel muziek is en zo. Nashville? Nashville sowieso. En Texas hebben we eigenlijk kennis te zetten. Die willen er misschien zo net zijn. Zo. Maar zijn er ook al Amerikaanse artiesten hier geweest? Nee. We hebben best wel veel. En nu kan binnenkort een groep af die door een Nederlandstalige country. Volgens mij in juni of zo, als ik het gehoord heb. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Ja, dat is best wel leuk, ja. Ik hou er nog nooit van gehoord. En wie klinkt dat? Super, ja, de muziek en alles is gewoon perfect. Maar het is gewoon, moet een beetje winnen aan het Nederlandstalig natuurlijk. Ja. Maar het is wel echt best heel eerlijk. En waar komen die van? De kanten van Brabant of zo. Nederlandstalige country. Ja. We hebben een afgelopen zaterdag, daar werd alles omgebouwd, er staan alleen maar statische binnen. Hebben we een open podium. En dan zijn meisjes die stukken 4, 5 optreden staan, of 6. En dan ook 7. Het is wel een muzikaal geheugen hier, want daar hebben ze... Dat waren die met net naar binnen leven. Dat zijn nou muzikanten die gaan normaal oefenen op de dansgie. Want ze brommelen het een eigen festival. Brommelpop, ja. Goh, wat grappig. Hey, en giet Rezi dan mee naar Amerika? Ja, tuurlijk. Ja, dat is wat de bedoeling. Nou, maar Duk is het ook zo dat mannen van die mannen dingen hebben en vrouwen ook vrouwen dingen. Nee, maar dat die vrouw dan ook zegt van als ze dan gewoon ik niet mee. Daar zitten we eigenlijk best wel op dezelfde lijn. Ja. Dus als de zaak open is, dan loopt Rezi ook met een hutje rond. Dat ligt er maar niet in de keuken dus niet. Het is een hoofdstuk in de keuken daar. Ja. En dat kan ook maar één sheriff zien natuurlijk. Ja, maar dat is het. Oh, oké. Dus eigenlijk is Rezi de sheriff en Dick is de deputy. Ja. Maar dat liedje van I Shot the Sheriff, dat zal helemaal nooit gedraaid worden. Nee. Maar nee, de manier van maar het is, het straalt er aan alle kanten vanaf dat dit dien ook levenswerk is. Ik denk dat er in gans Limburg niet één etablissement is dat er zo bij benadering zo goed ziet als hier. Nee, ik denk dat we ook niet meer de enige zijn in Nederland. Ja. Heel apart. Ook wie zo gaat, wie die kasten daar en zo gaat. Dat is nog vrucht. Maar dit hier? Nee, dit niet. Zo, het vlees is daar vrucht van ons gemaakt geworden. Zo gaat. En daar is een geweerkast, dat is gewoon, kijk daar wat er staat. Och, toch is te koud? Dat is te koud, ja. Dat hing ook daar op bevetting, jongen. Goeiedag, dat is ook niet te zuinig. Is dat een echte? Die merk heb ik ook gekregen van een kennis. Er zit ook een certificaat bij. Een certificaat van echtheid.
wat ooit eens een keer dat is toch Gewoon niet... geworden. Dat is toch niet de brand geweest? Waardoor... Nee, oh. ik zou het niet weten. Nee. Ik denk dat ze hier... Wie zo, ja, dat zijn allemaal wetsen met die dingen. Spaarkast voor de lucht. Daar heb ik dus een bank van gemaakt. Hier lijkt werk te doen. Och, waar zus ze dat nog? Een spaarkas. En, Ja. en één keer per jaar... Ja, hij zijn bij zit rond de kamer. Met die gelegd. Oh, dan wordt het een met dat andere gecombineerd.